Op de terp in Haarlem wordt deze week een hut werken aan een tuinmolen van zo'n 50 meter lang. De molen is onderdeel van het werinrichtingsplan van de terp en maar het historische karakter van het dorp versterken. Ja, er moest een soort oorscheiding komen tussen dat gedeelte. En toen hadden ze er nooit tocht, ook met de historische waarden eigenlijk. Hadden ze nooit tocht, wat kunnen we dat het beste doen? Nou, toen hadden ze het over een tuinmolen. Dat hielden ze vroeger eigenlijk ook. En dan hadden ze natuurlijk nog het bende reeden, echt donkerreerde steen. En die bende handgebakken. Dus echt een beetje het ambachtelijke idee erbij zit er ook bij. En een mooie bepaalde structuur in de groeven eigenlijk. Nou ja, een beetje het oudheid van vroeger waarom, Helly. Het belangrijkste is van nou de huizen sloop binnen, nou zie je hoe prachtig mooi uit de terper hinneluid, dat je zicht op toeren en kerken hebben. En door het project Terpen en Wieren is dat in een stroomversnelling komen, omdat ik weer echt mooi in beeld te brengen. En dat betekent dat de opstelling van de huizen die er van komen, krijgt wat oors wordt. En hou je dus het zicht op het terp, zodat dat nou weer is, nooit de sloop binnen. En dat is het grote voordeel. Want 50 jaar geleden hingen ze het net zo bot erg voor. En toen is hier nog wat squallen is sloopt worden. En en het liep toen wel wat. Maar je wordt daar denk ik met de hele oors over de historie en zo heen. En dat is alleen maar mooi. Dus en nou door die combinatie. Maar het project Terpen en Wieren en de aanpak van de sloop en de nijbouw van de huizen. Nou ja, kon het mooi naam worden. Het even door, maar toch, ja.